Welkom mensen bij Eduard zijn vlog. Ik ben Ismaël. Waar? Maar zie maar we nou jongen. Het is ongelooflijk of we nou haar. Beer had voor ons mijn naam. Beer is een goede vriend. Je had wat mijn naam. Zie maar. Kijk. De kist maar zijn jou op hier dit. Wat zit erin? Eigeel. Wat is dit, joh? Je zit dus aaigiel in. Van eende aai. Toch? Ja. Elke vorm van lopen is welkom. Dit is echt een hele mooie vorm van lopen, mevrouw. Ja. Maar wat maakt deze nou beter dan andere haringen dan hier in de stad? Hij is niet droog, hij is niet... ja, ik weet niet. Ik vind hem echt heerlijk. Zou je ervoor omfietsen? Is het een omfietsharing? Zeker, Ja? zeker. Okay. Absoluut. Akkoord, akkoord, akkoord. Enter with a happy heart, zie ik hier. Ja, ik heb je al lang gezien. Ja, Oh. sta je al voor de deur. Ja, ik sta voor de deur. Enter with a happy heart. Oh ja, dat is de Frieske vlog. Ja, weet je jongen. Ik wil ook Vanzelf. Fries praten. Heel kan je de subsidies hebben bij. Oh. Wat ben je aan het doen? Ik ben een koffie. Ik ben met de trailer bezig van Hoe is Alice? Dat is een film, een comedy die ik gemaakt heb met een hele grote groep allemaal en dat wordt mijn eerste feature film international. Goed zo. Goed zo. Dat was ook een film 1,5 uur lang Mac spullen. Yes! Daar gaan minimaal 2 Apple producten Yes! kijken. Take this, Steve Jobs. Dat is dan een beetje zoals van... Ja. Hé? Hé? Ja, dat zit ik wel op mij, Ismaël. Maar Casey Neistat, om maar de vlogger Ja. van de wereld te noemen, die Hier. Siggo, Oké, nou, kijk eens. Nou, het zit erin. Ja. die hopen dat die doos toch. Waar zit man, joh, doe het niet. Ja. Oh, maar zo'n ding heb ik al. Nou, volgende, bam. Ja. In Zaandam, heb je dat verhaal gehoord? Ja, ik heb het gehoord, ja. Oh jongen, en vervolgens dus ik dat opzoeken op YouTube en dan kom je in een wereld terecht, jongen. Waarvan ik echt denk van, doe niet zo sneu. Ja, jullie negatief, jongen. Je weet zelf. Ja, je gaat zelf geen views happen. Je moet gaan views van mij happen. Ja, views happen. Die moet ik opschrijven. Maar dan moet je gewoon naar kijken. Je kunt beter gewoon naar mijn vlog kijken. Dat is veel gezelliger. Ik ben zo fan van jou, Eduard. Ja? Ja, Frieske vlog. En dan ben ik zwaar, dus moet ik heel langzaam van dit beeldje. Dan hoor je achter anders. Hoor je hem? Ja. Dit is mijn stok, die heb ik gevonden. Dit is mijn stok, hier ben ik maar verboen. You shall not. Ik ga nog 1 keer checken. Wacht even hoor. 1 keer checken qua focus. Je moet wel meerdere dingen tegelijk denken. Lastig. Ja, nee, doen we 1 ding goed in ieder geval. Vind je het leuk met mij apart, Ismaël? Ik vind het leuk met jou, Ja? Eduard. Maar ik doe niet zoveel, hè? Hè? Ik doe niet zoveel. Nee, maar dat maakt niet uit. It's a rap. Weet je waar het van komt? Ja. Oh, waar komt het vandaan? Hè? Nee, vertel jij het maar. Jij wil graag vertellen. Dat komt dat ze vroeger, als ze films maakten, dan kreeg ze altijd na de opnames, kreeg iedereen altijd een rap. Ik heb dezelfde theorie. Nou hè. Vond je het een leuke video? Doe dan een duimpje omheen. Wordt er meer van zien, abonneer je dan. En was me steunen, yield je krijg zoals Ismaël doet. Kijk naar mijn Patreon pagina daar. Patreon.com. Ik kan het mooi in beeld zetten vanzelfs. En dan kun je dan een sponsoring doen als je het leuk vindt. Want Ismaël die doet dus €20 per filmpje. Jou ermee. Ja toch? Dat hadden we afgesproken. Ja, zeker. Ja.